Wie ligt daar nou dood op? Je ligt als een eend, Jan. Plop. Kwak, kwak. Hey kijkers, maken alle stemmen zijn lekker dat jullie kijken naar een nieuwe GTA 5 DNF strijders. Ik ben hier samen met Jan, Chromo en Gijs. Ik ben eronder gespand. Ja, ik ben in een treinkarretje gespand. Netjes. Ik ben hier al met Gijs, wij gaan hard. Er is dik hard gaan. Auw. Nou, ik ben gebeukt. Mijn hele auto is zo plat als een dubbeltje. Het is verschrikkelijk dit. Gijs, waar ben je? Ja! Serieus? Gijs. Waarom heb je nou een GTA-race aangezet, man? Omdat ik daar goed in ben. Oh. Die auto voor mij is half al kapot. Oh. Nu al? Ja. Nou, lekker. Oh, what the heck? Het is echt een kutrace. Jongen. Wie heeft deze playlist uitgekozen? Ja, jij weer. Nee! Ja. Ik heb hem niet uitgekozen. Ik was aan het zoeken naar een goede playlist. Dus ik zei, Gijs, heb jij een goede playlist? Hey jongens, ik kom weer terug. Are you kidding me? Gijs heeft deze leuke playlist uitgekozen. Hoi Jan. Met goedkeuring van jou. Wat, zijn jullie daar al? Nu ga ik door mijn eigen bommen heen rijden. Succes. Dit vind ik niet leuk. Ik ga alleen maar heel de tijd... Home run! Oh, ik ga niet dood door mijn eigen bommen. Dat is makkelijk. Mijn auto is te breed, jongens. Oh my god. Ik krijg alleen maar home runs, joh. Ga naar kant! Oh mijn god, dit is wel leuk. Oh, wow. Oké, okay, dit is niet zo leuk. Fuck. Kijk, een vliegen gek. Kijk, een vliegen gek. Bob. Oh my god, ik kom er gewoon niet doorheen. Oh nee, dit is heel jammer. Dit is romantisch, vind ik vooral. Ja? Ah. Vind je? Is iedereen er al doorheen? Ja. Nee. Iedereen ja, lang. Nu wel. Oh. Ja, bedankt hoor, nu spannend. Ik kom door jou. Graag gedaan. Ja, dat dacht ik alweer. Oeh. Jemig, ik kom er gewoon niet doorheen, mensen. Tjonge, jongen. Yes, oh mijn god, ik heb hem. Later. Wat is dat dan zo moeilijk, dit? Oh, fietsbellen. Fietsbellen? Voor Vincent wel, vind ik wel origineel. Zo vind ik een hele originele, hoor. Karen! Hey, druif, wil het een beetje? Hey, dat is mijn woordje. Nee, daar ben jij, zei jij. Druif, waarom is het? Jongens, nee, jij heet druif, zei je tegen mij. Ze noemen mij ook wel eens druif. Kan iemand mij vertellen waarom er een windmolen op de grond ligt? Die heb ik omgescheten net. Godverdare. Petpoep, zeker. Ik liet een nat windje. Oh, dan moet je niet dat vak in rijden, want dan... kak, deze auto is yes, zo... Yes, eindelijk. Hey, al die joren. Al die joren, hard gereden. En dan creëer je dit als bedankie. Bedankt van de zaak. Bedankt voor Deen Bloemen. Een bidon van de zaak. Oh, jongens. Nice, mooi suicide. Maak je borst maar nat. Het worden 2 rondjes. Oh, kijk, daar zit ik al op te wachten. Dat is nou mijn levensmotto. Dat is ook mijn levensmotto. Wie heeft hier een kapotte auto geparkeerd? Wat voor kleur heeft hij? Auw. Oh. Oranje. Die is niet van mij. Gijs, ik zie jou uitstappen. Wat doe jij? Vals spelen? Nou, ik ga naar mijn objective toe. Weg met die scheidauto van je. Kak. Is Gijs gewoon alweer aan het vals spelen? Ja, die is aan het cheaten. En dat mag ook niet, hè? Je kan niet verder, verdomme. Echt wel, je kan gewoon er doorheen rijden door die auto's. Ja. Hoe meen je? Oh, dan gaan we nog mij in beschieten ook met bommen werpen. Hier, kom dan! Het gaat goed daarboven bij niet jullie, doen. Hè? Ja. Cheat, ja, zit killen hoor, deze man. Strafpunten, minpunt. Minpunt. Heb jij niet al 7 DNF's erbij, Jan? Ik veel. Ja, jij bent 7 minuten te laat, dus er zijn 7 DNF's erbij. Ah, nou, leuk. Staat toch nog voor. Ja, maar niet lang meer als je zo doorgaat. Ah, oh, jullie zijn echt erg. Ah. Oh. Oké, okay, dit gaat lekker hoor zo. Ik heb de vaart erin. Ik zit het alweer te gaan. Je in de pijp. Scheurt hij door de brennenpas. Oh. Nee, er is nooit een cowboy geweest die zo dapper is als Gijs Willeboe. Oeh, fire, yippie, Ajax. Oh nee, dan krijg je allemaal boze mensen weer die zeggen, PSV is veel beter. PSV, Feyenoord, Groningen, de rest van voetbal. Zo, we hebben het weer rechtgezet hoor. Maar je vergeet nu AZ en Willem II. Ja, en Heracles Almelo. Ja, en de Premium League, of nee, hoe heet het? De Jubilair League heb je ook nog. Oh, dat is de Bier League. Ja. Die league speel ik. Dat is, lijkt me een stuk beter, ja. Oh, ik heb geen grip om hier omhoog te komen door die regen. Dan doe je strijden tussen Heineken en Amstel en Bavaria. Nou, dan gaan we dit er ook nog weer bij doen allemaal. Ja, iedereen wil weer genoemd anders worden. Klopt het niet hoor, je Chromo. Ja, oké. Okay. Ik noem iedereen. Ook Schoetenbrouwer! Oh nee, niet Schoetenbrouwer, alsjeblieft.
De Schultenbrouw League. Hallo Vincent. Als je hoeveel rondes moeten gaat. We nog, man? Nee, niet schieten, niet schieten. Hoe lang gaat deze race nog door, joh? Niet lang. Kijk. Oh. Je was gewoon vlakbij, denk ik. Ik ben vlakbij dan, ja. Oeh, gezellig. Oh my god. Jan, ik denk dat wij er iets bij mogen notuleren. Ik zal, nee, ik zal gewoon gas geven als ik jullie was. Want ja, dan rijdt er naar de finish. Oh. Ik denk dat Jan hem nog wel kan halen. Ja, maar die heeft 7 DNF's. Ja, dat maakt niet zo veel uit. Die rijdt even tegen een ding en daarna een gat in. Oh, net eroverheen. Nou, dit wordt een twijfel van de twijfel. Er wordt een twijfelgevalletje van Vincent. Als hij nu goed geconcentreerd is, dat is DNF van Vincent. Jongen, hier kan je toch bijna niet langs, joh. Dit is zo poep. Ah, je wil, joh. Ja, jammer. Oké, dan heb ik de DNF op me. Dan heb ik 31, Chromo 32, Gijs 23 en Jan 18. Op naar de volgende race! Nou, tweede race zonder Gijs. Wat een plezier hebben wij weer natuurlijk met z'n allen. Minder explosie. Dat is waar. Dat wel, ja. Dat is wel een stuk veiliger nu opeens, voel ik me ook. Ik voel me ook heel veilig. Hoe voelen jullie je? Beetje anders. Ja, een beetje een wandelende geit. Oh. Ik net te schieten, man. Ik zag jou een pistool uit je hand nee, trekken. Nee, dit is een fucking middelvinger, retard. Ja, ik zag jou een pistool pakken. Kijk Uzi, hoor. Oh ja, middelvinger Uzi. Middelvinger Uzi, die zijn het gevaarlijk. Dat zijn hele gevaarlijke wapens, hoor. Daar moet je wel echt voor oppassen. Ik zag iets. Ik dacht van, hé, ik moet wel chromo bedekken, mijn schatje, hè. Bedekken? Gaat lekker. Gatsie, Darry! Hey, Luke, gaan we even bedekken. Oh, Jan, waar ben je? Achter jullie. Oh jee, ik hoor bommetjes. Oh my god. Ik ben het niet, hoor. Chromotech Blue, je gaat ik ga een hacker even mij levelen, dan kan ik ook stickies gooien. Chromo, nee, je niet. Gaat eraan. Nee, dat ga ik niet doen, hoor. Ja, of tenzij ik nu in een boom aan rij, wat erg goed kan kloppen, hoor. Sorry Jan, voor het schieten van net, oké? Okay? Oh, slijmbal. Oh, ja, hoor. Ja, hij komt dichterbij, hè. Dan zegt hij dan maar even snel. Oh, sorry, hoor. Nee, ik ben even hier al gaan liggen, jongens. Kom maar, hoor. Giet me niet neer, hoor. Oh, nee. Oh, ik ga toch maar weer rijden, hoor. Ik heb gewacht op jullie. Het was leuk. Ja, smoesjes. Ja, nee, het is echt waar. Ik reed wel toevallig tegen een steen aan, maar dat ga ik er niet bij vertellen natuurlijk. Sukkel. Oh, hey, hier is een tunneltje. Nooit geweten. Nee, daar rijden we zo vaak. Je bent 20 keer doorheen gereden. Nee, jongen. Wat een lul, jongen. Opa, tets ben je ook, dan ben je echt al 20 keer doorheen gereden. Ga je eigen video's weer terugkijken. Ik heb last van dementie, jongens. Nu dementie? Al, is het volgens mij niet dementie? Oh, nee, je bent dement. Ja, we hebben van jou gekregen. Graag gedaan. Ik rij mis. Oh, ik heb hem wel. Nu spring van mijn motor af. Nee! Spring op die motor. Go, go, go's komen eraan. Oh, dit voelt goed. Hoi! Chromo! Hey, hoe is het? Lekker met jou. Lang niet gezien, man. Oh, serieus? What the fuck? Waarom kom ik tussen dit kutrandje te zitten dan? Oh. Jongens, ik zit vast. Oh, dat is een goede zaak. Nou, hey, eigenlijk niet. Oeh, bijna een boom! Hey, knal elkaar eens af, joh, Laro. Nee, we mogen jullie schieten natuurlijk, hè. Mij een beetje afknallen hier, ho. Ik hoor die stickjes wel liggen. Ik wou het net zeggen, jullie zijn echt een stelletje dildo's. Ik zou zo'n terug aanvallen. Ze zitten mij helemaal knallen. Tweede! Niks, hè. Wat? Ik heb hem gewoon al geschoten, joh. Nee. Echt wel? Om bommen te gooien bij het leven, joh. Ja. Oké, laat maar zitten. Voor het vaderland. Wie ligt daar nou dood, Tom? Je ligt als een eend, Jan. Plop. Kwak, kwak. Oh, je bent daar. Oh, ga je niks meer doen. Hij kan niet eens een verlies. Oh. Daar lagen heel veel bommen en granaten. Nee, je meent het. Ik zie er nog één voor me liggen. Nou, rij gewoon er doorheen, jongens. Lachen. Oké, dan zet het in stand. Ik heb 31, Chromo 32, Gijs 24 en Jan 19. Mensen, hartstikke bedankt voor het kijken. Hartstikke bedankt voor het kijken naar deze DNF-strijd. Vond je het leuk? Druk alsjeblieft op het duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op ChromoTech, Jaraski Gaming, G-Type, op Michael Alders, dus mocht je dat zijn, dan weer superheld. Zeg tegen jullie mensen, tot de volgende keer en ciao! Yo!